vet om hier te staan. Zo'n mooie groep studenten. Werkgroep Inkom 2009. Proudly present Inkom 2009. Nou ik niet de andere vind van de schaat. Maar de gegeven blijft hetzelfde voor altijd. Vergeet nooit wie je was. Als ik de beste schat. Op vakantie, op de plek in mijn thuis. Op vakantie, maar straks niet veel op haar huis.